lekker snuffelen tussen de boeken en met tassen vol leesvoer weer naar huis. 6 miljoen Nederlanders bezoeken de Bieb, elk jaar wel zo'n 100 miljoen keer. De helft van die bezoekers is jonger dan 18. Ik lees meestal spannende boeken, wat soms over moord gaat. Dat ze het dan oplossen en ik kom hier om de 3 weken. Ondanks de hoge bezoekersaantallen moeten de bibliotheken gaan inleveren. Bij de meeste korten gemeenten de subsidies met duizenden euro's. Voor enkele tientallen vestigingen gaat het om nog forsere bedragen. Dan kun je nadenken dat je bijvoorbeeld minder openingsuren hebt of dat je minder activiteiten doet. Vestigingen sluiten is een optie. Minder personeel wordt over gepraat, minder boeken inkopen. De Gelderse gemeente Berkelland spant de kroon. Hier worden 4 vestigingen met maar liefst 5 ton gekort. Dat betekent eigenlijk dat er geen bibliotheek meer zal zijn in 2013. Helemaal niet meer. Helemaal niet meer. Dat houdt in dat we bijvoorbeeld een bibliobus in moeten huren en hier op het dorpsplein neer moeten zetten. Of we moeten in een school een klein bibliotheekje neerzetten. En dat vinden veel bibliotheekbezoekers geen goed idee. Ze hebben 5 basisscholen. Nou, dat geeft toch wel aan dat hier gewoon minimaal een bibliotheek aanwezig moet zijn voor de jeugd. Dat kan toch niet? Ik bedoel, ik ben 85 jaar, ik weet niet waar naar Winterswijk moet om een boek te halen. Dat doet geen mens natuurlijk, zeker die ouderen. Toch denkt de wethouder in Berkelland dat bibliotheken best met minder geld toe kunnen. Mensen zouden zelf meer kunnen betalen, maar je zou ook kunnen denken dat scholen zeggen van nou, dat is toch zo'n belangrijk instituut, daar maken wij een deal mee. Maar nadrukkelijk andere rol van de overheid op dit moment. En we gaan niet meer zeg maar, het middel bibliotheek gaan we financieren, maar we gaan het doel leesbevordering, dat willen we nog blijven subsidiëren. Maar juist daar vrezen de bibliotheken voor. Uit recent onderzoek blijkt dat 1,5 miljoen Nederlanders grote moeite hebben met lezen en schrijven. En de bibliotheken zijn bang dat dit aantal groeit door de bezuinigingen. Dat zorgt ervoor dat we als samenleving, als geheel, op dit soort terreinen achterstand gaan oplopen. De jonge bezoekers in Berkelland willen vooral hun lievelingsboeken niet missen. Samen alsjeblieft geld in, want we willen niet dat de bibliotheek weggaat.